We've been fighting a long time, and we have all lost so very much, so many loved ones gone. But you are not alone. There are pockets of resistance all around the planet. We are at the brink. Dit is de cake op de week, dit is de cake op de fake. Dit is de waarheid van de wereld als ik rijm en ik spreek. De onzin die ik breek in dit land van de gestoorden. De regering haat hun mensen en ze willen ze vermoorden. De waarheid is niet wat ze horen en zo zijn ze dus verloren. Maar zo ben je niet geboren, luister met je hart en met je oren. Onderdeel van een kasteel, of alleen staan als een toren. Samen leven, samen staan, samen stappen we naar voren. In een tijd van echtheid, kies tussen vrouwen en muizen. In een tijd van slechtheid, oorlog laat mensen verhuizen. Een probleem, misinformatie op al je buizen. Het systeem, de Romeinse benaming om de poep weg te sluizen. 2 kandidaten in Amerika laten iedereen voor hen dansen. De massa zal nooit winnen, want ze spelen met jouw kansen. De winnaar schrijft geschiedenis, wat gebeurd is wordt vergeten. De echte dingen van de wereld kunnen wij in feiten meten. En let goed op je kinderen, er zijn veel ontvoeringswegen. Schieten vliegtuigen de lucht uit, kunnen genocide plegen. Dit gebeurt in deze wereld, met ons als Nederlanders. Respecteren niet onszelf en ook niet iemand anders. Dus laat meer mensen dapper zijn, spreek in plaats van zwijgen. Leven liefde niet in angst, minder connecties met je eigen om over de rest nog maar te zwijgen. Soms zijn we veel te lief, haat afwezigheid van liefde en het maakt je destructief. You are not alone. There are pockets of resistance all around the planet. We are at the brink. Want wat gezien wordt is bijna nooit de waarheid. En de waarheid wordt bijna nooit gezien. A.D.E.M testosteron. Hiphop Highschool. Keek op de fake. D.Lo Beats Production. Above all, stay alive. You have no idea how important you are and how important you will become. You are not alone. There are pockets of resistance all around the planet. We are at the brink. If you're listening to this, you are the resistance. Forgery of imperial documents, possession of stolen property, aggravated assault, resisting arrest. On your own from the age of 15, reckless, aggressive, and undisciplined. This is a rebellion, isn't it? I rebel. De Rothschilds zijn niet langer nog de baas van het bankensysteem van de wereld. Al hun aandelen zijn verkocht en zitten nou in grondstoffen. Hoe hun banken op dit moment overleven is door het doorpasseren van de totale gezamenlijke schuld. Zo kan zo'n bank claimen dat zij op dat moment schuldvrij zijn, omdat deze op dat moment bij een ander ligt. Het is nu 100% zeker dat de economie zal crashen in januari, februari van 2017. Hillary Clinton heeft al 273 dagen geen persstatement meer afgelegd. Dit is de eerste keer in de Amerikaanse geschiedenis dat een presidentskandidaat niet om aandacht vraagt tijdens de presidentsrace. Ook heeft zij al haar publieke campagnevertoningen geannuleerd, behalve het debat, wat waarschijnlijk niet zal plaatsvinden, om de volgende reden. Zij heeft Parkinson en is te oud en rot en zwak om zelf ook nog maar een trap op te lopen. We zagen haar laatst vallen en zagen even later een dubbelganger die vertelde aan een meisje dat het zeer goed met haar ging. Het bleek toevallig hetzelfde ingehuurde meisje te zijn die ook de paus mocht begroeten bij zijn aankomst in Amerika toen hij de nieuwe wereldorde aankondigde aan de wereld. We hebben kunnen zien hoe zij als misdadiger terecht stond in een rechtszaak van de FBI die helaas niet machtig genoeg was om haar te kunnen berechten. Terwijl we meer dan een half uur naar al haar feitelijke misdaden hebben kunnen kijken en hebben gezien dat zij vreedschuldig was. Elk ander mens in haar schoenen zat nou in de gevangenis. Ook worden zij en haar man Bill Clinton beschuldigd van tientallen mishandelingen en verkrachtingen waaraan zij 100% schuldig zijn. Dan vraag ik mij af waarom vandaag de dag in het journaal ik te horen krijg dat maar 35% van mijn land kan begrijpen en als mening heeft dat zij en Donald Trump beide totaal niet geschikt zijn als leider van dat land. Donald Trump is een Mongool die alleen maar rare dingen roept. Iedereen die hem serieus neemt, daar is serieus wat mis mee. Beide kandidaten worden achter de schermen gesponsord door de Jesuits, die op deze manier sowieso zullen winnen. In het Vaticaan aanbidt men Lucifer en in de nieuwe Bijbel staat deze vermeld als de nieuwe God en de vader van Jezus. En als hun volgers nou nog steeds niet kunnen zien dat zij worden bedrogen in een wereldwijd manipulatiesysteem, dan moet ik twijfelen aan hun mentale gezondheid.
De vorige paus is afgezet en toen is er bewezen dat het Vaticaan in samenwerking met de koningshuizen van Europa schuldig is aan het grootste kinderpedofiele netwerk op planeet Aarde. Meer dan 10.000 kinderen worden per jaar verhandeld en bijna niemand doet er iets aan. Wat mij betreft mag iedereen die op zo'n manier zo'n kind aanraakt de doodstraf krijgen. Zijn we helemaal gek geworden? Er is niemand die een claim heeft op Jeruzalem, omdat deze stad 70 jaar na Christus in zijn totaal is vernietigd door de toenmalige Caesar van het Romeinse Rijk. Wat mensen nu denken dat de klaagmuur is in werkelijkheid het overgebleven stuk muur van het Romeinse Fort Antonia. Op dit moment in tijd zijn de vitamines geregistreerd onder de categorie van gifstoffen. Binnenkort wordt het dus illegaal om vitamines tot je toe te nemen. Ook alle internetsites die niet dezelfde mening hebben als de overheid zijn nu geclassificeerd als terroristische organisaties. Het zal in de nabije toekomst onmogelijk worden om nog een onafhankelijk onderzoek te kunnen doen. En alle meningen en alle sites die je zou kunnen vinden hebben precies dezelfde mening als jouw overheid. In een wereld die er zo uitziet is er geen vrijheid. Wees altijd wantrouwend voor een regering met geheimen. Het is een zekerheid dat zij dingen doen die niet in jouw belang staan. Pain or damage don't end the world, or despair, or fucking beatings. The world ends when you're dead. Until then, you got more punishment in store. Stand it like a man and give some back. We leefden vroeger buiten, nu kijken we door ruiten. Alle mensen zitten binnen, je hoort de vogels niet meer fluiten. Ze stopten met tijd, een nieuw begin dat werd verzonnen. Ziet de domheid van een overheid in een slimme bommen. En religie, godverdomme, geen goed woord voor je bloedknot. Ik doe niet mee, je krijgt mijn bloed niet voor je bloedgrot. Het is een drama, de verkiezingen, dat zien we ook in ons land. Mark Rutte is onze Clinton, Geert Wilders onze Trump. Allemaal Mongolen, psychopaten die mensen haten. Het universum werkt in acties, iedereen die ziek maar praten. Verloren op hun weg en zichzelf niet bij hun maat. Ik wil een wereld zonder moordenaars en veiligheid in de straten. De grondwet wijzigen, duurt geen jaren maar duurt dagen. Verstikken in hun regels in de valsheid van verdragen. Ik ben sterk, ik ben open, zodat ik dat kan dragen. Want ik leef in de realiteit, ik beantwoord al jouw vragen. Want informatie wordt vervormd en pad gebogen en onrein. Waarom is het vermogen van de koning een geheim? Waarom een debatsniveau, een schilpartij voor kleine kinderen? De waarheid wordt niet gezien, dat zullen ze verhinderen. Ik ben hier als waterwezen, goedheid in zijn waarde. Het in het water van de wereld, de informatie van de aarde. En dat verdient zoals iedereen die hier op aarde leeft. Ik ben de vriend van iedereen die het nog niet in de gaten heeft. Ik ben geen barman, maar ik heb al mijn dagen feest. Ik ben geen Tarzan en wildbeest dat tussen apen leeft. Godmind, human enterprises. On this planet of insanity, I'm losing my humanity. Everybody could be enemy and most another friend of me. I have my identity, the surroundings that I lost. Most people can't connect, there's no effect without a cause. In life there is a moment related to the past. I'm a free human being, I worked without a boss. No archon, no ruler, no government control. They enslave the planet, it's the people that they hold. And they pretend we're mortal when it's obvious we're not. We are supreme human beings and clearly we forgot. Dreaming and feelings, all religions are a fraud. The masses of the universe more powerful than God. A demiurge controller, the false light of reality. The Nazi planet population, the raw might of totality. A part of the story, a collection of their lies. A network of intelligence, a government of spies. So what's going on? Is the world fucking crazy? Almost no one's creative, you're all fucking lazy. The gods must be crazy, fuck Kevin Spacey. If you drop from the heart then the shit will amaze me. I'm strong and not weak, life is precious and tasty. I'm special, no freak, and sometimes I'm hasty. I'm unique how I speak, no one can replace me. If I say too much, they will come and erase me. But it's only my body, the matter they found. I'm energy eternal, and I'll stick around. I'm always on the move like a waveform of sound. I'm universal supreme, I'm part reptile and hound. The human body, the codes of the universe. I fight for mankind, this is a human first. The call of Zeus, the birth of democracy, the hidden truth.
The ruler's hypocrisy, and I'll never kneel for no god, for no king. Respect for the monarchy, you must be fucking joking. I don't give a damn, I won't pay a dime for him. I won't say a word, I'll never write a rhyme for him. No wasting all my time on him, this is conclusive. A lot of people are afraid and that makes them elusive. A lot of people are crazy, totally out of their mind. True darkness is invisible, true light makes you blind. The experience of a lifetime, the treasures you will find. All life is infinite, we're all dumb and blind. The psychos among us, most people are kind. The definition of human, meaning God, mind. Adem testosteron, Daan de Titaan. Hiphop Highschool, Keek op de fake, 2016. Shout-out naar opa de woordenaar, Jeffrey Ophoff. En alle mensen met een goed hart die echt staan in de wereld. De gangsters die op dit moment Amerika runnen proberen de derde wereldoorlog te starten tegen Rusland. Voor de 4e keer in tijd sinds haar ontstaan is Amerika naar Defcon 3 gegaan. De andere keren waren tijdens de Eerste en Tweede Wereldoorlog en bij 11 september 2001. Maar die telt niet mee. De volgende stap zou Defcon 2 zijn. De enige keren dat dat ooit gebeurd is was tijdens de Eerste Golfoorlog en bij de Cuba Missile Crisis. Laat het duidelijk zijn voor alle mensen dat wij dit heel serieus moeten nemen. Bijna elke B-2 stealth bomber en B-1 bomber die Amerika heeft is op hun basis op Dio Garcia. Een grote legerbasis op het eiland in het midden van de Indische Oceaan. Er staan zoveel bombers dat ze niet eens plek hebben op de vliegstrook en die dingen worden gewoon op straat geparkeerd. De gehele Russische vloot is teruggetrokken omdat ze aanvallen verwachten. Ook zo met de landtroepen in de grensprovincies. Rusland is op dit moment in de hoogste staat van paraat. Op een oorlog zijn zelf na. De burgers van het land wordt gemeld dat ze moeten weten waar de schuilkelders zijn en dat ze genoeg eten en drinken in huis moeten halen. Er is geen nieuwsuitzending in het Westen die dit mag laten zien. Er zijn namelijk onderwerpen en dingen die het nieuws niet aan ons mensen mag vertellen, omdat wij het niet mogen weten. Ons wordt verteld dat Rusland 2 dagen eerder is gestopt voor het staakt het vuren overleg. Maar de realiteit is dat Rusland de hele tijd juist toenadering zoekt om over dingen te willen praten en om dingen op te lossen, terwijl Amerika niet eens contact wil. De voornaamste belemmering voor een vrije en ongeremde toekomst is het geweld en de terreur die de landen van de wereld nauw in zijn greep heeft. Onwetendheid en angst zijn de enige vijanden waarvan wij moeten worden bevrijd. Het enige van blijvende waarde voor de mensheid is haar werkende wijsheid en de wetenschap van haar eigen geest. Maar deze staat nou leeg. Amerika staat op het punt om bijna al haar grondtroepen naar Syrië te sturen. Terwijl de VN haar legers op dat moment naar Amerika zal laten gaan. Als Trump de electie wint, zal Obama martial law verklaren, zodat een militaire staat ontstaat voor een bepaalde tijd. Er zullen op dat moment gevechten ontstaan tussen Amerikaanse legers die trouw zijn aan de mensen en de door de valse regering ingeroepen VN-legers die werken voor de gangsters. Het gevecht om de vrijheid van planeet Aarde is begonnen. Als de gangsters winnen, dan zullen de meeste mensen doodgaan. En als wij winnen, dan zal de wereld gaan veranderen en zullen we heel veel van die waanzin achter ons gaan laten. Waar zijn alle echte mensen met een goed hart in deze tijd? Ik wil alle Nederlanders vragen om in deze tijd vooral te denken aan hoe ze graag zouden willen dat de wereld eruit zag en waar ze hun eigen plaats daarin zien. De totale focus van de mensheid creëert de omgeving van de aarde. En als je geen liefde hebt voor de planeet waarop je leeft, dan zal ook elke andere vorm van liefde zich minder uiten. We zijn nu aan het leren wat we ons herinneren. Maar de lessen van het leven die ons zijn gegeven versterken de illusie van hoe we denken wie we zijn. En zo blijven we klein, want echte wijsheid is weten hoe weinig we nog weten en hoeveel we nog moeten ontdekken. Shout-out naar iedereen die dit met me meedoet. Niels Belgraver, Frits Kroon, Jeffrey Ophoff, DRT, Bolle en opa de woordenaar. Dat zijn op dit moment de enige mensen die ik kan opnoemen die ook hun nek hebben uitgestoken voor dit onderwerp en het respect van de wereld. Shout-out.
Daan de Titaan. Adem testosteron. Hiphop Highschool. Keek op de fake.